Er binnen in Friesland vliegen hier 273 meldingen in. In 122 gevallen gaat het om discriminatie vanwege huidskleur of afkomst. Het aantal is de laatste jaren vrij stabiel. Wel valt het toenemend aantal meldingen van discriminatie tegen homo's op. Die toename is denk ik ook toe te schrijven aan dat mensen beter de weg naar ons meldpunt weten te vinden. We hebben de afgelopen jaren intensief samengewerkt met het COC. We gaan met dit onderwerp veel naar scholen. Als mensen ontslagen worden vanwege bijvoorbeeld homoseksualiteit, als het niet tegen hun gezegd wordt, maar achteraf horen ze dat van collega's. Nou, dat soort dingen, dat grijpt gewoon heel erg diep in iemands leven. Toenba denkt dat de cijfers van haar jaarlijkse discriminatiemonitor het topje van de ijsberg binnen. Omdat mensen net voor dagelijks bij de eerste keer melding doggen van discriminatie. Ze schat in dat maar 4% onklappert bij de instantie. In 2012 wiet wel voor het eerst dat ook Poolse arbeiders een klacht indienen. Het aantal is ook niet groot, maar het zijn wel schrijnende gevallen. Wat je ziet is dat deze Poolse werknemers en melden dat ze minder betaald krijgen dan hun Nederlandse collega's. En ook dat hun verdere arbeidsomstandigheden slecht zijn. Bijvoorbeeld huisvesting heel slecht geregeld. Toenba beziekt de arbeidsomstandigheden van de Polen via de vakbonden aan te kaarten bij de belutsen werkjouwers.